1986 kwam ik de man van mijn leven tegen, Arno. En toen ben ik mij gaan samenwonen. Arno had een vrouw, is overleden, wie 32 was, en had 3 kindjes van 7, 9 en 11. En we zien op een gegeven moment gewoon samenwonen en ik had mijn werk en overdag mijn werk, 's ochtends werkte ik ook nog. En ik was er voor de kinderen overdag. Dus als ik 's ochtends nog moest gaan werken, was ik al moe. En ik had ook zoiets, ik ben een Limburgse kunstenaar. Dan moest ze zich toch echt richten op wat het buitenland, om mij te doen aan exposities. Dat heb ik ook gedaan, dus hard werken. En Faenza geëxposeerd, er kwamen 1,5% van de wereld doorheen. In Praag, in Japan, en ik zal zeker nog wat vergeten. Maar dat waren wel van, ik ben er ook als kunstenaar. Ik ben wel de motor en ik vang ook de kinderen op, maar mijn kunst is ook heel belangrijk. En ik ben nog bezig geweest met de eerste atelierroute en dat was op een gegeven moment een beetje te veel. Hoe het allemaal ook goed doen en naar de atelierroute ben ik naar de huisarts gegaan en zei, ze moeten me godverdomme allemaal met rust laten. En ik ben normaal een heel best wel amabel mens, denk ik. Dus die huisarts had zoiets van, dat is burn-out. Wat mij opvalt bij de behandeling van mensen met burn-out, is als ze komen in de behandeling en ze vertellen over hun klachten, dan vallen er eigenlijk 2 dingen op. En dat is op de eerste plaats de fysieke uitputting, die voor stilstand zorgt, voor verstilling, letterlijk voor verstilling, voor mentale uitputting. Dat is wat mensen beschrijven. En ze beginnen meestal met de fysieke component, die komt helemaal vooruit. Ik ben doodmoe, ik kom in bed nog niet meer uit. Ik kan nog niet meer lopen. Ik zit die hele dag maar voor het raam buiten te kijken en ik heb geen idee van wat ik kan doen. Het idee dat ik moet opstaan, daar ben ik al niet van. Dat is de fysieke kant. Ik was zelf niet meer goed schrijven en niet meer koken. Terwijl ik eigenlijk normaal gesproken 7 gangen diner maakte voor 40 man. Dan moest ik het allemaal los van elkaar doen. Eerst de patatten en als het klaar was, dan dat en dan dat. Burn-out in alle maatschappelijke lagen. Ouders die hun kinderen niet aankennen, overbelasting. Mantelzorgers die zich onvoldoende kunnen losmaken van een zieke moeder die vindt dat ze dag en nacht de dochter kan bellen. Ouders die hun gezin niet aankennen. En leraren die lastige kinderen aan hun klas niet kunnen handelen. Of vinden dat ze te veel zorgleerlingen hebben en die eigenlijk willen helpen en dat niet kennen. Je moet de hele dag maar bereikbaar zijn met ons telefoontje aan. WhatsApp, je piep. Ik ben niet meer gaan werken 's avonds op de academie, op de Vrije Academie. En heel veel gaan werken in mijn atelier. Intussen kreeg ik ook een hond, waar ik echt iedere dag mee op de hei ging. Waar ik ook alles tegen kon vertellen. Dus ik zeker die vertelt dat nee door. Ik denk dat in mijn atelier zitten, dat is ook de plek waar ik tot rust kom, waar ik me helemaal kan afsluiten van de buitenwereld. En alleen maar aan de gang kan gaan met, in ieder geval met mezelf. Ik heb het beeld gemaakt, dus de kop van Lars. Het is een kers eigenlijk. En het gaat om het filmpje. En Egon Notermans heeft er een heel mooi filmpje van gemaakt. Dus we hebben die kers aangestoken en die heeft 3 dagen gebrand totdat het licht weer in de ogen kwam. En dat is voor mij eigenlijk, ik ben er zelf ook overheen gekomen. Ik zag ook het licht weer helemaal zitten en door ging het mij eigenlijk om in het filmpje. De vuur is nooit meer helemaal
allemaal hetzelfde, maar ik ben weer helemaal, ja, ik ben bewuster en wat rustiger, denk ik ook. Maar ja. Het feit dat ik nou dit beeld heb kunnen maken, want ik heb het denk ik een paar jaar geleden heb ik het gemaakt, wil zeggen dat het over is. Ik zou het niet beter kunnen samenvatten. Als iemand mij zou vragen, zullen we de therapie eens evalueren? Ik zou het met dat beeld kennen. En dat zit er nog steeds wel een beetje in. Ja? Daar moet ik echt voor waken. Iedere keer denk ik, hey, en ik dan? Moet ik ook even op mezelf letten.